Onlangs heb ik 2 weken studieverlof gehad. En in die week studieverlof heb ik onder andere een boek doorgenomen van Herman van Wijngaarden. En dat boek heet Wat voor homo's. En op een gegeven moment zegt hij in het boek hele mooie dingen over Johannes 4. Dat doet hij een soort bijbelstudie. Het gesprek van de Heer Jezus met de Samaritaanse vrouw. En daar wil ik wat dingen van doorgeven. Ik lees eerst een aantal versen uit Johannes 4, de versen 5 tot en met 10 en 22 tot en met 26. Johannes 4, vers 5. En hij, de Heer Jezus, dan kwam bij een stad in Samaria, Sychar genoemd, dicht bij het stuk grond dat Jacob zijn zoon Jozef gegeven had. En daar was de bron van Jacob. En Jezus nu ging, vermoeid van de reis, bij de bron zitten. Het was ongeveer het 6e uur. Er kwam een vrouw uit Samaria om water te putten. En Jezus zei tegen haar, geef mij te drinken. Want zijn discipelen waren weggegaan naar de stad om voedsel te kopen. En de Samaritaanse vrouw dan zei tegen hem, hoe vraagt u die een Jood bent van mij te drinken, die een Samaritaanse vrouw ben? Want Joden hebben geen omgang met de Samaritanen. En Jezus antwoordde en zei tegen haar, als u de gave van God kende en wist wie hij is die tegen u zegt, geef mij te drinken, u zou het hem gevraagd hebben en hij zou u levend water te drinken hebben gegeven. En verderop lezen we dan vanaf vers 22, u aanbidt wat u niet weet, wij aanbidden wat wij weten. Want de zaligheid is uit de Joden. Maar de tijd komt en is nu dat de ware aanbidders de Vader zullen aanbidden in geest en waarheid. Want de Vader zoekt wie hem zo aanbidden. God is geest. En wie hem aanbidden, moeten hem aanbidden in geest en waarheid. De vrouw zei tegen hem, ik weet dat de Messias komt, die Christus genoemd wordt. Wanneer die gekomen zal zijn, zal hij ons alles verkondigen. En Jezus zei tegen haar, ik ben het die met u spreek. Ja, de geschiedenis van de Heer Jezus, die de vrouw ontmoet bij de Samaritaan, bij de put. Het is een hele bekende geschiedenis. En toch, toen ik het zo tegenkwam, raakte me het weer. Het is zo'n voorbeeld hoe de Heer Jezus omgaat met mensen, waar hij ons opzoekt. De Samaritaanse vrouw was op weg om water te halen. Zij heeft water nodig, net als ieder mens, elke dag. Maar ze doet dat midden op de dag om de andere mensen te ontwijken. Ze wordt namelijk afgewezen en voelt zich weggekeken. En wat raakt het diep? Als mensen je laten voelen of soms zelfs zeggen, je hoort er niet bij. We willen je niet. Om wie je bent, om wat je gedaan hebt, om wat je doet. En dan is daar de Heer Jezus. Hij zit dit bij de put waar de Samaritaanse vrouw water komt halen. En hij vraagt haar maar één ding. Geef mij te drinken. En ondertussen breekt de Heer Jezus hier door allerlei grenzen heen. Hij, een Joodse man, gaat het gesprek aan in het openbaar met de Samaritaanse vrouw. Ja, dat doet hij. Hij zoekt contact. Wat mensen ook van je vinden of denken, en wat je ook van jezelf vindt of denkt, Jezus loopt ons niet voorbij. Hij zoekt contact en hij spreekt je aan, hij kijkt je aan, en ook nu je zo van hem hoort. De vrouw begrijpt er allemaal helemaal niets van. Waarom komt die Joodse man zo dichtbij haar? Zit er een ander onder het gras? Wantrouwen. Wantrouwen bij een vrouw die al zoveel pijn heeft ervaren. Pijn van die de mensen haar hebben gedaan. Maar wat het ook is, Jezus spreekt verder. En hij gaat door. Hij spreekt richting het levende water dat God te geven heeft. Maar dat begrijpt de vrouw ook niet. Ze gaat door op het gewone water. Opeens een vraag die uit het niets lijkt op te komen. Een vraag trefzeker. Raak. Jezus zegt, ga heen, roep uw man en kom hier. Wat een vraag. Wil Jezus haar hier laten merken dat ze een zondares is en genade nodig heeft? Ook dat
Zeker. Maar er is nog meer. Hoe probeert deze vrouw haar levensdorst te lessen? Hoe wil ze gezien worden en ervoor zorgen dat haar lege hart wordt gevuld? Dat doet ze door relaties met verschillende mannen aan te gaan. Maar dat vult haar hart niet. Waar zit jouw dorst? We hunkeren allemaal naar invulling van ons leven. Sinds het paradijs in ons hart leeg. Leeg waar het eerder gevuld was, van God. En hoe zoek je het te vullen? Door relaties, mensen, door contacten, door werk, door vrienden, door hobby's. En het kunnen dingen zijn die op zich goed zijn. Het kunnen dingen zijn die de Heer ook pijn doen, waarmee je hem op het hart trapt. Maar hoe dan ook. Waar probeer je je dorst te lessen? Jezus vertelt aan die vrouw dat ze al 5 mannen heeft gehad. En de man die ze nu heeft is haar man niet. Hoe weet de Joodse man dat? Het dringt zich aan deze vrouw op. Die Joodse man moet een profeet zijn. Een stap in de goede richting. En de vrouw stelt een vraag. Op welke plaats moeten wij aanbidden? In Jeruzalem, zoals de Joden zeggen. Of op de berg Gerizim, de heilige berg van de Samaritanen. Wat een vraag. Zo komt deze vrouw zeker snel van die netelige kwestie af. Van die relatie met die 6 mannen. Moet je het zo zien? De Heer Jezus neemt haar vraag in ieder geval serieus op. En hij vertelt dat de zaligheid uit de Joden is. En zo komt hij nog een stap dichterbij. Dichterbij de bron van het levende water. Hij heeft geduld. Maar langzaam maar zeker zet hij haar stap voor stap in de goede richting. En zo kun je het meemaken. Je hebt dorst. Je hart is leeg. Of misschien is je hart wel opnieuw zo leeg. En je zoekt je hart te vullen met overal en nergens. En dan komt de Heer van stap tot stap laten zien wat je mist. Maar ook wat Hij je heeft gegeven. En dat kan snel gaan. In een gesprek, zoals hier bij die Samaritaanse vrouw. Er kan ook jaren overheen gaan, dat de Heer je steeds meer bijstuurt, maar stap voor stap manoeuvreert Hij je dichter naar zichzelf. Met zijn woord in de hand en met zijn geest als kracht. En steeds meer worden je ogen geopend voor jezelf, voor de leegte, maar ook voor de volheid van de Heer Jezus als het levende water. Is dat herkenbaar? En dan is het moment daar. De Heer Jezus heeft de vrouw gebracht bij de woorden: ik weet dat de Messias komt. En wanneer die gekomen zal zijn, zal Hij ons alles verkondigen. En dan zegt Jezus: ik ben het die met u spreekt. En nu is alles gezegd. Met een enkel woord. Jezus presenteert zich voluit. Wie? Hij die om water vroeg en kwetsbaar naast de vrouw kwam staan. Hij die contact met haar maakte, toen ongehoord. Hij die haar leven kende als geen ander en haar toch niet veroordeelde. Hij die haar geduldig stap voor stap naar zichzelf leidde, naar de Messias van God. Zo is Jezus. En zo komt Hij op ons af. Zo schilt Hij als het ware je leven of het hart, je hart af, de harde kosten af, om je open te maken voor God. Hij breekt niet open, Hij legt het open. Wil je het meemaken? Ook nu spreekt Hij ons aan. Door het woord. En wie bidt, die ontvangt Hem. En de tijd wanneer, de manier waarop, dat is bij God bekend. Jezus' woord is met kracht. En de vrouw die wordt in beweging gebracht. Ze laat haar kruik staan, gaat naar de dorpelingen toe en ze vertelt dat ze de Messias heeft ontmoet. Het is een Messias die zijn leven gaat geven. In haar plaats. In onze plaats. Dat wist zij nog niet, maar dat is wel duidelijk geworden. En Hij werd afgewezen om ons. Door God en mensen.
En zijn kruis werd een bron van levend water. In het laatste hoofdstuk van de Bijbel staan deze woorden. Laat hij die dorst heeft komen. En laat hij die wil nemen. Het water van het leven. Voor niets. Nemen. Dat is amen zeggen. Het is met hart en leven neerknielen. Voor deze Jezus. God tot eer. Ons tot zegen. Zullen we ook samen bidden. Heere God in de hemel, wij zeggen u hartelijk dank voor het wonderlijke dat u ons niet voorbij gaat, maar dat u ons opzoekt. In onze eenzaamheid of verdriet, in onze moeite, in onze pijn. Dat u ons opzoekt in het heden, maar ook wetend van ons verleden. Dat u ons opzoekt, onze aard en geaardheid, maar ook met onze zonde en schuld, omdat we onze levensdorst op allerlei manieren proberen te vullen buiten u. Wij buigen ons voor u neer, om ons te verootmoedigen voor u. En wij bidden u om uw geest, om uw genade. Dank u wel, Heere Jezus Christus, dat u zelf door uw geest ons hart en leven weet open te leggen. De pellen van ons hart weet af te schillen. En ons voor het eerst ook weer opnieuw weet te brengen aan uw Zoon, Heere Jezus. Om ons te laven aan het water des levens. Dat spreekt van verzoening, van genade. Om het kruis van Christus. Om zijn bittere lijden in onze plaats. Maar hij die ook opgewekt is en leeft. Heere Jezus Christus, u bent dezelfde. Zie ons aan. Ga door met uw werk. En laat u zelf zo schitteren. En geef dat wij net als die vrouw vrijmoedigheid mogen ontvangen. Ons niet meer schamen voor wie of wat. Maar die boodschap van het machtige evangelie doorgeven. Wees u met ons. U die heel ons leven kent. Wij vragen het u. Tot eer van uw naam. Amen.